Intro, en het was Vlaams en we weer bij een stuk, of dan 3. Yo gasten, welkom in een nieuwe YouTube video. En vandaag, jawel, het alweer gelezen in de titel, gaan we mee met een E36. Ik geloof dat het een 320i is, maar dat spel dat maakt kabaal, vind, dat is niet normaal. Ja, dat is echt een hele schoon auto, je staat ook schoon in, je schoon zaantje, vlerkske. Die Sarsbus, dat is niet normaal, dat maakt echt heel schoon leven. Probleem is, ik heb juist gegeten, dus ja, als ze bit moeten we aan de kant stoppen voor ja, te spugen, ja, weet wel, gasten. Goed, kijk, ja, we gaan er gaan beginnen. Ja, ik ga ook nog een micro met een camera zetten. En ja, dat het goed wordt, die gasten. Allee, tot de auto, hé. Kijk er hier, ze zeggen. Dat dat een machine is. Ja, normaal liggen die janten ook daar, maar door omstandigheden zijn het andere janten gekomen, met andere baan, hé. Dat is gewoon een semi-slicks hier, hè. Oh. Nu alweer ik het wat kreeg, hè. Ik ken er niet veel van, maar opeens dat dat een 6-cilinder moest zijn. Ja, en ons rep en dran, hier een rallysteur, cupzetels, nog een cupzetel en een koeien. Die koeien is voor je schoon hem dan hebt dan en die cupzetels is dat je schoon vast zit bezig. Ja, en door die Sarsbus moet je ook met klappen tegen elkaar is, hè. Oh, magnifiek, magnifiek. Dat niet, maar ik riek een katjoe. Ja, kijk er hier, gasten. Staat er nu een E36 en minder naar haar. Ik heb de auto niet gekocht, maar het probleem was, dat was een gelaste pong en dan ben ik trekt hij maar een P-wiel niet mee. Dus dat is niet zo positief, pijs ik. Maar ja, goed ja. We staan nu op de bruggen, we gaan er een auto afbreken en weer een bouwen. Nee. Nee goed, er zit een mechanicien in mijn ook niet, maar ga dat ik even kijken wat dat is. En jij zal een beetje vul ook ondertussen. Draait hij hem naar los, dan goed. Oh ja, het is dan niet kapot dan. Ik krijg ook niet droppen dat ik er doe. Ja, dus probleem, de pong was gelast, maar en dan draait hij maar een P-wiel niet meer. Dus is er maar één oplossing. We gaan dan allemaal gaan erdoen met niet 30, hè. Nee, het is gewoon, hè. Ja, gedaan met het filmpje, ja. En die bekende YouTubers doen dat ook, hè. Ze brielen ermee, ze breken een boel. Ja, die gasten repareren dat toen alle minuut en doen toen dubbel zo dom. Ja, dat kunnen we er niet. We zitten er ook geen garagisten in, zeg. Ja, goed, dat is wat. Kijk, het is wat dat is, hè.
Voilà, zij de 190 staat er nog hoog staan. En hier zijn. Ja man. Een natte droom. Voilà, je is in de auto voorzichtig gaan binnenzetten. Dat was dus ook een professionele stuntpiloot dat hij zo allemaal gefilmd heeft. Afgesloten baan en rittenpatat. Ja, je kent de rittenpatat wel, die gasten. Nu goed, is in de auto, je hebt nog gebeld met zijn garagist. Normaal gaat dat wel goed komen. Het is geen hele grote breuken, waarschijnlijk gewoon een andere pong. Ze zitten daar ook niet te veel mee in me. Voor mij zit dat alweer een hele app in, maar ja, die gasten, ja, dat zijn professionals, wat ik zeg. Ja. Hallo, Stefan, bedankt voor het kijken naar de YouTube. En ja, het zal tot de eerste keer zijn. Ja, salut!